Hier in het Wilde Westen leeft een eenzame cowboy. En hij is een van de beste. Het is soms wat druk in de saloon, maar onze held blijft altijd kalm. En zal nooit een vlieg kwaad doen. Op zijn trouwe paard draaft hij over de uitgestrekte prairie. Geniet van de eenzaamheid en houdt niet van herrie. Lucky Luke. De schrik van elke bandiet. Lucky Luke. Oh nee, bang is hij niet. Lucky Luke. En hij schiet sneller dan zijn schaduw. De Doktersoorlog. Ik breng je naar de dokter, Rattaplan. Hoewel die hier niet aan de bomen groeien. Vind je het gek dat hij verkouden is met die wind die door zijn lege hoofd giert? Gegloedvrijel de paardman. Uw gedachten zijn op mijn pad gekomen als per postduif. U zoekt een dokter? Ik ben Leaping Pig, beëdigd geneesheer. En dit is mijn trouwe ezel, Yihing Yihang. Lucky Luke, Amerikaans cowboy en mijn meest moedige en vurige ros, Jolly Jumper en Rattaplan. Uw otto moet water! Het is een hond. Hoewel ik geen idee heb tot welke ras die behoort. De biel. Acupunctuurnaalden herstellen hondjes allergie. Zal ik? Is het te gevaarlijk? Leaping Pig heeft diploma van Peking Academie. Acupunctuur is een zeer oude wetenschap. Mm. Energie is als een trein. Als hij ontspoort, heb je probleem. Alsjeblieft. Dat was mijn allereerste mislukking. Maak je niet druk, Leaping Pig. Rattenplan is geen gewone hond. Vertel het niemand in Digglepoint. Vestig je daar? Het is een zeer dankbare plek om mijn talenten te ontplooien. Alle vereelde inwoners zijn ziek door de mijn. Al die mannen zien er vreselijk uit. Wat een buitenkans voor een gewetensvolle geneesheer als ik ben. Een beetje meer naar rechts. Ja, zo spijker het maar vast. Jij bent blijkbaar niet de enige dokter die geld ruikt in een stadje vol met zieke mensen. Ik ben dokter Witty Titfeather. Hoe maken jullie het? Ziek soms? Lucky Luke, gezond van lichaam en geest. Zullen we wel eens zien. Te lang op een paardenrug zitten verschuift de ruggenwervels. Ik verzeker je... Ik wist het. Je hebt scoliose. En je lever, die is vast ook een zootje. Ik voel me goed. Hang dan niet zo voorover. Leaping Pig, zeer vereeld. Heel goed. Die vuile mijnwerkers kunnen wel een Chinese wasbaas gebruiken. Het spijt me mijn dierbare collega teleur te stellen, maar ik ben geen wasbaas. Ik ben een dokter. Een Chinese dokter? Eén kwakzalver in Digger Point is meer dan genoeg. Jij hebt concurrentie, Leaping Pig. Meer dokters maken de stad gezonder, mijn verleerde metgezel. Als dit zo doorgaat, bestaat dit dorp straks alleen nog maar uit dokters. Voel jij je ziek? Heb jij kolieken, koortsen, rheumatieken? Dokter Doxy's reinste kuuldranken zal gezondheid brengen in Digger Point. Dokter Doxy? Voor maar $1 per fles, hè, das? Afzetterij! Oh, Lucky Luke. Je hebt hopelijk een nieuw recept gevonden voor je vergif sinds je uit de gevangenis bent, Doxy. Zo is het maar net, mensen. Mijn nu nog een betere drankje geneest alles dat u scheelt. Van een misselijke magen tot een zenuwenziektes. Is uw gezondheid onschatbaar? Wel zeker niet, want het kost maar $1 per fles. Doe mij er maar één. Ja, ik er ook één. Kom op, nog één. Twee. Dat gaat niet goed. Ik zal met juffrouw Tit verder praten zodra ze haar praktijk geopend heeft. Dit dorp heeft nu een perfecte mascotte. Hé? Hey? Sam heeft zo te zien een gloednieuwe deurmat. Old MacDonald had a...
Hallo, vreemdeling. Kom je net als wij je geluk zoeken in Digger Point en ongezond worden? Je burgers zijn er slecht aan toe, sheriff. Door de mijn. Sinds Dick Digger een goudader vond, graaft de hele stad in de berg en is de hele stad ziek. Oh, en wat is de opbrengst? We hebben in geen maanden een klompje gezien. Maar ze blijven stug doorgraven. Ja, zo zeker als mijn naam Big Dick Nermind is. Ik graaf tot die oude mos op haar goud geeft. Ja, tot ze de goud geeft, jongens. Ja, ja tot ze de goud geeft. Amelika. Oh. Mijn nederige meterschap maakt jullie zo goed als nieuw. Hoe kan een wasbaas ons nou beter maken? Lee Ping Pik is een gediplomeerd dokter. Wie wil er eerst? Kom op, gozer. Geef ons je drankjes. Moeten we die slikken? Nee, die ga ik in je steken. Hij is nog zieker dan wij. Hij wil ons spiezen. Waar ben je mee bezig, wasjongen? Je vraagt om pek met veren, weet je? Ja, ja pikken, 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 pikken. Ja. Laat de Chinese dokter met rust. Maar hij wil menselijke speeldenkussens van ons maken. Zo genezen ze in China. Zullen wij hem dan eens laten zien hoe we dat in Amerika doen? Ja, hang hem hoog! Ja! Ja! Ik zei, laat die Chinese dokter met rust. Hij hoeft jullie niet te behandelen. Dat klopt. Vergeet die kwakzalver. Er is maar één medicijn tegen de mijnkoorts. Dokter Doxy's reinste kul. Deze man is een oplichter. Niet te waren, sheriff. Neem je een slok van dit proefflesje en vertel of dit jou goed doet of niet. Oh. Het leegt alle holtes en pompt je vol met kracht. En allemachtig, wat smaakt het lekker als het naar beneden glijdt. En het is maar $1. Ja. Niet vechten, jongens. Zolang er dollars zijn, is er Doxy's reinste kuil. Dokter Witty Titfeather ontvangt vanaf 2:00 vanmiddag patiënten. Ik genees op traditionele wijze en mijn diploma komt uit Washington, in tegenstelling tot sommigen. Laten jullie je behandelen door een vrouw? Ja, ja, door een vrouw! Onderwerp jou toch niet aan zo'n meidenbehandeling. Jullie willen Doxy's reinste kuil gemaakt door een voorrechte man. Kom maar binnen, meneer. Ze maakt hem alleen maar zieker, geloof me. Kom terug! Voor je eigen bestwil. Doxy's reinste kuil prikkelt ook de smaakpapillen. Beroemd sinds 1814 en toch slechts één enkele dollar. Iets in dat flesje pep je wel op. Ik zal het onderzoeken. Zullen we zien wat het is? Oh! Wie probeer je op te lichten met al die exotische rommel? Uw dienaar, Lee Ping Pik, heeft dat medische spullen uitgestald. Hij kan nu gaan genezen. Wilt u hem de eeuw bewijzen zijn eerste patiënt te zijn? Zeg, kleine optonner van een wasbaas, maak onmiddellijk dat je hier wegkomt. Ik heb genoeg concurrentie van die andere neppers. Rustig aan, de straat is vrij, mevrouw. U heeft het recht niet Lee Ping Pik te verbieden hier te staan. Dat jij de kant kiest van zo'n duistere genezer. Een nederig kopje thee, ongelotte verdediger van alles wat medisch en Chinees is. Oh, wie heeft er over me heen gelopen? Vraag naar Dr. Doxy's reinste kuildrankje. 1 glas vol is genoeg om alle pijnen weg te jagen. Kom maar, heren, het is maar $1. Verleelde ongezonde mannen, probeer eens Chinese manier. Eerste behandeling gaat het. Laat jezelf niet van de wijs brengen door die Oosterse oplichter. Doxy's reinste kuil heeft een pure, echte Amerikaanse smaak. En bevrijd je voor je laatste dollar.
De traditionele geneeskunde is de enige manier om jullie beter te krijgen. Niet naar luisteren. Zij willen pijn doen. Met Doxy's reinste kuul worden geen naalden in jullie achterste gestoken. Neem gewoon een niepje van mijn drankje en je voelt je weer de oude. Zo is het. Hoe kan iets zo slecht zijn dat zo goed smaakt? Opgeprikt zitten met naalden is niet natuurlijk. Maar vloeistof glijdt makkelijk naar binnen en het steekt niet als een zwerm boze bijen in je kont. Ik heb het drankje onderzocht en het is enkel suiker en vitriol. Wie geloven jullie? Zo'n slager in een jurk die jullie het liefste lek prikt? Of een eerlijk man die alleen maar zijn maat wil helpen? Zeg, zwijn! Malle meid, laat genezen over aan specialisten en zoek eerlijk werk in de saloon als danseres. Oplichten! Ja, ja, dat is gewoon te gaan! Het is je beroep pijn te bestrijden. En wat denk je dat ik hier aan het doen ben? Kunnen we niet gewoon vrede sluiten, heren? Jonge dame. Die kerel heeft me beledigd. En kijk wat ze deed. Weg, reinste kul. Pak die lap en dwijl het op. Hey, kom op, dat is een hond. Hij dronk alles op. Die is er geweest. Een kat. Hij is er niet geweest, hij is er vandoor. En dat kan dankzij Doxy's reinstekul nog altijd $1. Nou, dankzij jouw hond won Doxy het pleit en u neemt geen van die mannen de prikken die ze kunnen genezen. Hé, het spijt me. Huh? Het is niet echt mijn hond, weet u. Tenzij ik. Jij lijkt me een beste vent, help me. Ik? Maar hoe dan? Ik geef jou een prik en jij wordt beter. Dan volgen de anderen snel. Nee, wacht eens even. Ik ben kerngezond. Kom op. Je kunt het best. Het is zo simpel. Doe het dan voor mij. Nee. Ik ben nooit ziek. Nooit. Je moet doen alsof. Je gaat me toch niet vertellen dat zo'n stoere cowboy als jij bang is voor een prikje. Ik ben niet tegen de prik, maar tegen de bedrog. Het is toch voor een goede zaak, man. Je laat die arme mijnwerkers toch niet hun magen en levers vernielen om dan blind en kaal te worden en volkomen geschift aan hun einde te komen. Is het zo erg? Het is erger. Ik voel me niet echt beter. Ik ook niet. Misschien moeten we meer drinken. Of misschien smaakt het alleen goed en meer niet. Wat ik wel best vind. Hij is niet eens bij de mijn geweest en heeft het al zwaarder te pakken dan wij, arme kerel. Ik wist niet dat jij kon spelen, cowboy. Je zou niet meer staan op het toneel als Hamlet. Hey, waar gaat hij naartoe? Volgens mij de mevrouw de dokter. Hey, Luke, jij moet er de staat uit. Het is ongezond voor jou hier zo. Blink, overleelde vriend. Dit blauwsel zal de vulkaan in je longen doven. Dank je, Liepikpik. Ik dring aan. Dit drankje is ook goed voor Sedutix. Huh? Zo doet me denken aan die keer dat ik mishandeld ben door een stel gekke Cherokees. Was er aan de hand? Lucky Luke wordt door haar ingeënt. Oh. Je hebt veel gerookt, zo te horen. Zou je nu je broek willen uittrekken? Wat zegt u? Je mag je holster omhouden, hoor. Ze gaat het echt doen. Oh, ze gaat het echt doen. Daar gaat ze. Oh, ze geeft me prikken. Ongelofelijk. Ah, ik voel me weer tiptop. Jazeker. Hop, hop, semi-dua. Hij ziet er beter uit. Misschien moeten wij die prik eens proberen. Halve garen. Zie jij dan niet dat het in de truc is? Geloof me, ik... Kijk eens hoe ik je tot moe sla. En ik ben nog lang niet moe. Echt niet. Ah, ik voel me geweldig. Net chockvol bonen. Kom mee. Het kan nooit erger zijn dan de Cherokees. Hart van Liepikpik voelt bedrogen, maar nu weet hij dat hij niet kan concurreren met de wonderen van westerse geneeskunde. Nog neemt hij Vereelde Vriend iets kwalijk, maar als Vereelde Vriend eerlijk wil zijn, moet hij dezelfde dienst verlenen aan arme Liepikpik.
zet. Oh. Hey. Hoe voel je je, vereelde patiënt? Weet je, lang niet slecht. Bedankt, Lee. Wie is de volgende? Ik wil wel. Hé, hey, voordringer, op je beurt wachten. Deed niet eens pijn. En ouwe jongen, hoe voel jij je? Zolang ik me voldoende hooi heb, lach ik. Oh, het kietelt of alles eruit wil. Chinese massage. Nu doen we tai chi, een ontspanningstechniek. Wauw, ze zijn pookjes aan het geven. En nu op maar één been. Sorry. Stelletje hopeloze mafketels, hij lacht jullie uit. En al die drankjes en thee, wie weet wat er erin zit? Kluiden. Dat zeg jij. Bewijs het aan. En wat is die? Oh! Oh. Buffelenpoep. Stinkdier. Blaas. Oh! Ah. Yeah! Wauw, geluk! Dit is heel bekende oude truc. Oh ja? Ik zal je eens een oude truc geven. Lynch hem, Jan! Ja! Niemand lyncht hier iemand. Ik zeg jullie dat dit niets anders is dan een truc. En ik sta borg voor Li Pingpik. En ik ook. Ik ben het oneens met zijn methodes, maar hij vergiftigt niemand. Iemand heeft mijn medicijnkast opengebroken en al mijn pillen door elkaar gegooid. Als ik het niet had ontdekt, dan had ik onbedoeld een van mijn patiënten kunnen doden. Hoor jij dat? Die pillen van jou kunnen knap dodelijk zijn, nietwaar? Alleen een crimineel durft te zeggen dat alle ziektes met één middeltje genezen kunnen worden. Waarom niet dan? Dat maakt het toch veel gemakkelijker? Ik wil dat iedereen zich nu wat gedijst houdt. Arresteer ze, sheriff. Dat mokkel en die Chinezen proberen de bevolking te vergiftigen. En die hoerling daar is in uw handlanger. Kom snel! Er is een mijnschacht ingestort. Dit was de mijn van die grijsaard. Sinds hij ingeënt is, heeft hij 24 uur per dag gewerkt. Dood ik hem! We krijgen hem er nooit uit. Het ruikt naar die zoete siroop daarbinnen. Moet je zien. Die hond heeft de tunnel ontdekt. Ik ga erin. Ik ga met je mee. Je hebt een dokter nodig daarbinnen. Oh, Li Pingpik komt ook. Bravo, jullie zijn de aanwinst voor jullie beroepsgroep. Natuurlijk. Ik ga daar ook in. De lucht hier is verstikkend. Het ruikt of er ergens een gaslek is. De goede kant op. Daar ligt het drankje van de grijsaard. Dit gas. Er moet een gasbel onder de berg zitten. Vandaar dat alle mijnwerkers van het dorp ziek zijn. Kijk aan, wat leuk dat jullie langskomen. Uit naam van alle hardwerkende oplichters van de wereld. Ik heb mijn leven gewaagd om ze te helpen. Maar de mijn achter mij stortte in. Het is voorbij. Je hebt daar zo mijn koorts op gelopen, ben ik bang. Is dat ernstig? Wel, we zijn erin gehard, maar een nieuwkomer is dat niet. Drink maar gauw wat doxies, reinste kul. Want de mijn koorts is dodelijk. We moeten ze redden. Ach, arme kerel. Kom op, drink. Rustig aan, maar. Voor je het weet ben je weer de oude. Is iedereen in orde? Nou, het komt beter. We zijn ingesloten. Voor ik deze aalde verlaat, wil ik zeggen dat ik jou erg aantrekkelijk vind.
Ik jou ook. Mijn instinct zegt me... ik heb honger. Wat heb je hier zoal gedolven? Aarde. Ik heb nooit iets anders gevonden. Ik ruik van die dingen die je eet als je ze te pakken krijgt. Laten we er volgen. Hij is niet goed wijs, dus misschien is hij werkelijk in staat ons te redden. Wel, jouw reinste kul heeft je niet veel goed gedaan. Komt omdat het rotzooi is. Ga een dokter voor me. Nu meteen, hoor je? Ah, spoken! Je hebt ons leven gered. Nee, ik heb niks te eten. Mijn eten rende te snel weg. Een geval van reinste kulmisbruik. Ik zorg wel voor hem. Ah, help! Ze gaan er mij ophangen. Wat doen jullie? Nou, we hangen hem. Jij had het door. Hij is een kwakzalver. Hij liet ons dit vergif drinken. Daar boet hij nu voor. Ons beroep eist dat we hem eerst medisch behandelen. En dan dragen we hem over aan de sheriff. Nee, hang hem! Ja! Hang hem! Wat irritant zeg. Ik ben het zat te zeggen dat we geen mensen hangen. Dat is niet aardig. Rechts, ietsje hoger. Ja zo, spijker maar vast. Er gaat niets boven een mijnramp als je mensen dichter bij elkaar wil brengen. Heel veel elder vriend heeft gelijk. Grote mijnongeluk heeft Oostelse en Westelse geneeskunst bijeengebracht en mij aan een meisje geholpen. Maar zeg, je verlaat ons weer? Ja. Ik breng deze oplichter naar de gevangenis voordat de sheriff hem lyncht. Veel geluk jullie. Jij bent hier altijd welkom, ook als je niet ziek bent. En rechtop zitten, hè? I'm a full lonesome cowboy.